Ik lees de Bijbel omdat... Ik lees de Bijbel omdat... Het is een topboek. Hallo iedereen, ik ben Simone Fitz-James Urayukawa, communicatieconsultant en founder van Flow Communications and Consultancy. Ik lees de Bijbel omdat het voor mij de handleiding is van mijn leven. Ik kan daar vinden oplossingen voor mijn problemen, adviezen op vraagstukken en het heeft een goed stel aan waarden en normen voor de gelovige mensen zoals jij en ik. Nou, de Bijbel applied voor mij op een heel andere manier wanneer het komt op zakelijk gebied. En dan heb ik een stel aan teksten die ik dus dagelijks proclameer to make sure I can go on about my day de manier zoals God dat zou willen. En die wil ik graag met jullie delen. Iedere ochtend wanneer ik opsta, is een van de eerste teksten die ik proclameer in Psalm 118. Dit is de dag die de Heere gemaakt heeft. Ik zal juichen en me verblijden. Want zijn maaksel ben ik, in Christus Jezus geschapen, om de goede werken te doen die Hij reeds van tevoren bepaald heeft, opdat ik daarin zou wandelen. Dat is Efeze 2 vers 10. Waarom zeg ik dat? Het feit dat er daar staat dat Hij de goede werken van tevoren bepaald heeft en ik daarin kan wandelen, is voor mij een garantie dat ik succesvol zal zijn. En daarom proclameer ik deze tekst elke dag. Nou, het andere wat ik doe, omdat ik communicatieconsultant ben, staat in Psalm 19. Nou, mogen de woorden van mijn mond en de overleggingen van mijn hart u welgevallig zijn. Heere, mij beschermen. Daarom lees ik de Bijbel. Dit zijn de teksten, nou, een paar van ze, die passen bij Simone Fitz-James. Ik wil jou adviseren om ook de Bijbel in te duiken. Daar liggen alle oplossingen, richtlijnen en adviezen voor jouw leven. Dag!